1, 2, 1, 2, 3, 4. Is Loesje, wie is toch dat snoesje? Loesje is het meisje van de drummer van de band. Daar gaat Loesje, met dat leuke Loesje. Loesje vindt de drummer toch zo echt een leuke band. Hoor, daar speelt hij net een brek. Zij voelt in haar hart een stem. Wie is Loesje? Wie is toch dat snoesje? Loesje